Vandaag maak ik een stadswandeling door Haarlem, een stad met een geschiedenis die teruggaat tot de vroege middeleeuwen. Al in de 10e eeuw ontstond hier een nederzetting op een zandrug langs het Spaarne. Door haar gunstige ligging aan handelsroutes groeide Haarlem uit tot een belangrijk centrum voor handel, ambacht en bestuur. In 1245 verleende graaf Willem II stadsrechten, waarmee de stad zich verder kon ontwikkelen. In de eeuwen die volgden bloeide Haarlem op door de lakenindustrie, scheepsbouw en later de wereldberoemde bloembollenteelt. In de Gouden Eeuw werd de stad een bakermat van kunst en cultuur, met meesters als Frans Hals, Pieter Saredam en Judith Leyster. Ook kende Haarlem roerige tijden, zoals het zware beleg van 1572 tot 1573 tijdens de 80-jarige oorlog. Tijdens mijn wandeling loop ik door smalle, met kinderkopjes geplaveide straatjes, langs verstilde hofjes en statige gevels die verhalen fluisteren uit vervlogen tijden. Ik kom langs de grote of Sint-Bavokerk, waarvan de imposante toren al eeuwen over de stad uitkijkt. Haarlem is meer dan een verzameling monumenten. Het is een levend decor waar verleden en heden hand in hand gaan en waar iedere stapje dichter bij haar ziel brengt. De Grote Markt in Haarlem, vroeger het Zand genoemd, is het historische hart van de stad. Hier staan de imposante Sint-Bavokerk en het stadhuis. Het plein herbergt het standbeeld van Laurens Janszoon Koster, pionier van de boekdrukkunst. Daarnaast zijn er verschillende historische gebouwen en monumenten die de rijke geschiedenis van Haarlem weerspiegelen. Het Frans Hals Museum in Haarlem bewaart eeuwen kunst en geschiedenis. In zijn monumentale zalen ontmoeten meesterwerken en moderne creaties elkaar. Bezoekers ontdekken hier niet alleen het werk van Frans Hals, maar ook een rijke collectie die de tijd overstijgt en een blijvende indruk achterlaat.
Het Vrouwen- en Anthony Gasthuis in Haarlem is een historisch hofje, gesticht in 1726 met schilderachtige gevels en serene binnentuin. Het Proveniershof in Haarlem, gebouwd in 1706, bestaat uit 67 woningen rondom een groene binnentuin. Oorspronkelijk een klooster uit 1414. Het Brouwershofje is gesticht in 1472 door Jacob Huyge Roeperszoon en zijn zus Katrijntje Huyge Roepersdochter, een brouwersfamilie verbonden aan het Brouwersgilde. Het Bruiningshofje bood ouderenzorg aan arme vrouwen uit de doopsgezinde gemeente en versterkte de familienaam van de stichter. Vanaf het einde van de 19e eeuw beheerde de gemeente het hofje. In de 20e eeuw ondergingen de woningen diverse restauraties en moderniseringen. Het Frans Loenehofje, gesticht in 1607, is een levendig hofje voor arme katholieke vrouwen. Het hofje is meerdere keren gerenoveerd en biedt nu moderne woningen met ruimte voor gezamenlijke activiteiten. Het Luthershofje, gesticht in 1614 door de Lutherse gemeente, heeft unieke woningen met verlaagde daken naast de Lutherse kerk. De stenen buitenpreekstoel maakt de communicatie met bewoonsters mogelijk. Ik ben bijna terug bij het station, maar eerst loop ik nog door het Kanaalpark. Dit park, onderdeel van de oude verdedigingswerken, is ontworpen in 1865 en vernoemd naar Kenau Hasselaar, een heldin uit het beleg van Haarlem. Het wordt omringd door monumentale herenhuizen en villa's uit de 19e eeuw.